beste maten. Op 5 jongens gaan we te kaarten. In het weekend houden we een ander in de gaten. Voordat het misgaat, doe helps me mee. Bij houwerij, ik wie getuige op die trouwerij. En we klussen together aan de verbouwerij van onze huizen. En ja's betiert, stiest door vader door. En we rieën tronnen hier met 120 ervoor. In een orde, de open record. Uit 78. Nu drukken in die tijd, te jaren op het tillen. Als de vleugmasker, dan hier niet al willen. Wat de baas van is toch, dat koe is weinig skillen, daarheen we scheiden. Maar toen was er iets, en dat hier we nooit dacht. Nu is die ziel onder duivel verkocht, nu wordt het voorman. Ik nooit achter die zag maar alles verloren. Roos mij een telefoon in die nieuwe pakje. Ik is nooit even gewoon met mij om een bakje. Doe liefst me steeds verder zakje. In de stront, doe wist inderdaad een hele goeie maat. Maar wat is er gebeurd met mijn allerbeste kameraad? Mijn kameraad. Nu kun je weer een tering krijgen. Want nou stond voor dan best maar ik die net ben leien mijn kameraad. Nu kun je weer een tering krijgen. Nu is die ziel aan het dubbel verkocht. Nu kost een extra bankje krijgen. Maar van die nijen doe ik zo skimmy nog mijn kameraad. Nu kun je weer een tering krijgen. En ik ken die dat ze steeds nog nooit voor me worden woest. Dat wordt het allerlaatste wie we toe aan soest. Dat is toch beter een krantenweekje de bieden aan koest. Van dat bankje extra. De eerste in de titel tieten een gret wet. Van we maat joert maar net al te hut. Vleien en draven dat had helemaal geen nut. Want daar was het warrig van. Maar joert de day, wist toen net met de leeuwen. Ze staat eruit van die kantoorke te komen. Dan komt ze er even uit om je op te duwen. Dat is net gewoon. Dan zei ze me dat ik wat harder moet werken. Is nooit meer een mij niet mee naar de merken. Zus me naar eens meer on in zerken. Maar dat feels niet beter. Maar even zo goed, ik ben er wel aardig hoe heen, hè. Stoffels konden dat de dingen samen rennen. Dan komt ze wel achter wat die echte maten binnen. Wat ze wat mag krijgen. Ze kind in burg, ik net met te houden. En ondernemersbedrijf in mijn huis verbouwen. En mijn broer, die wil natuurlijk in je trouwen. Want die kist er wel bij haar. Du wist inderdaad een hele goeie maat. Maar wat is er gebeurd met mijn allerbeste kameraad? Mijn kameraad. Du kunt dan weer de tering krijgen. Want nu stond voor me mis maar ik die net ben leien mijn kameraad. Du kunt dan weer de tering krijgen. Nu is die ziel aan het dubbel verkocht. Nu kost een extra bankje krijgen. Maar van die nijen doe ik zes keer weer af mijn kameraad. Du kunt dan weer de tering krijgen. Mijn kameraad, du kunt dan weer de tering krijgen. Ze een beetje status krijgen. Maar als ze dan menen dat ze Jezus binnen, is ze om wie de tering krijgen. Is ze om wie de tering krijgen.